We zijn weer terug. Welkom bij Voetbalroute op deze zaterdagmorgen. Hi Jansen, wat ben je aan het doen? Ja, ik heb een speciale thee, PR-thee. Ja, Val je vanaf? Ja, ik ga normaal moet ik altijd even naar onze speciale gast gaan, maar jij vroeg net wat Ruud Stine deed bij Venlo Boys. Hij keept. Ja. Hij keept en doet nog goed. Ja? Ik geloof de minst gepasseerde doelman van Noord-Limburg. Ah. Dat zeggen ze ja volgens mij wel. Dat is ook zo. Ik durf het niet met zekerheid te zeggen, Ja. maar Ruud, als ik de trainer welkom. moet geloven wel. Leuk dat je er bent. Ja, dankjewel. Top. Dankjewel. Morgen de topper tegen Veritas. Ja, 1 tegen 3. Dus, Ja, 2 punten verschil, want Ja. Venlo Boys, Wilhelmina en Veritas, dat zijn wel de 3 ploegen die het uit gaan maken die kampioen wordt. Ja, ik denk dat het daar wel hoofdzakelijk om gaat draaien. Ik vond RPC ook absoluut geen slechte ploeg. Die hebben de laatste paar wedstrijden op puntjes laten liggen, links en rechts. Dus die zijn wel meer teruggezakt. Maar ik denk dat het tussen die 3 wel zal gaan, denk ik, komend seizoen. Jij gaat morgen kijken, hè? Ja. Dus je geraaien. Ja, Afgelopen dinsdag waren we ook op de training bij jullie. Daar krijgen we straks wat filmpjes van te zien. Ja, jij was er niet. Nee. Ik was ziek in bed, Kas. Wat had je? De hele week heb ik Wat had je? gelegen. Grieperig, verkouden, allemaal dat soort dingen. Koorts. Ja, was niet, Ben je- ik was niet de enige. Nee? Nee, als je ziet wie iedereen is een beetje, of de meeste of heel veel mensen zijn ziek. Je bent natuurlijk wel een beetje op leeftijd al, hè? Dus, Ja, dan krijg je dat eerder. Jij bent ook erg dun aangekleed nu. Ja. Dus ja, Ja, maak er maar geen grapjes over. Nee. Volgende week, ga je naar Liverpool als ik... ja. ja, je zal koorts hebben. Je moet Maandag, naar ja. Liverpool. Maandag ga ik naar Liverpool, ja. En dinsdag spelen ze tegen Chelsea, dus... Ja, was ook vanzelf fietsen. Maar dat is, ja, ik fiets ook na de uitzending fiets ik aan. Waar kan ik die brommer van die jij bij de Maasvervaltuur niet nemen? Dat elektrisch ding. Dat kun je wel meenemen, maar je moet wel het water over. Ik heb een ieder uur de stekker ergens in. Nee, maar ik heb een helm met zwaailichten ook, dus Oh, dat scheelt. ja. Gaan we het... Nog over voetballen. Ja, zeker. We gaan het zeker over voetbal hebben. Gisteravond heeft VVV zeer solide gewonnen van FC Os met 3-0. 2 doelpunten van Vito van Krooi. Gingen er best makkelijk in, moet ik zeggen. Ja, en hij viel ook nog in, hè, dus in die zin was het natuurlijk super voor hem. Ja, dat is... Je zijn... ziet bij zijn tweede goal, zie je eigenlijk wat het niveau in die Jupiler League is. Vertel Joep. Ja, hij neemt die bal helemaal verkeerd aan. Oké. En die zit, ik denk wel een metertje van hem af. Mhm. En nog kan die mens schieten. Ja, want hij kreeg heel veel ruimte inderdaad. Ja. Ja, hij nam hem helemaal verkeerd aan. Heb jij dat doelpunt van MVV trouwens gezien? Die schoot hem er helemaal verkeerd in. Ja. Heb je dat gezien? Ja, die kreeg hem op zijn En hak. Kooi. Ja, maar dat heb ik zelf ook wel eens een keer meegemaakt hoor, binnen de 5 meter. Ging hij er wel in dan? Hij ging er overheen. Serieus? Ja, ja. Beetje Mickey Oostenrijk effect. Ja, maar dat maakt iedereen wel eens een keer mee. Ja, maar dan moet je niet... Maar hij had deze geluk va- dat hij er toch in gaat. Ja, Ja. Hij trok gewoon de broek omlaag van de tegenstander als een bal voor het doel kwam. Was dat tegen Venray was dat hè? Vendra, ja. Vertel. Ja. Er was een keer een speler die sprong de lucht in. Die wilde kappen. En ik ben klein, ik kon niet meekomen, dus ik trek hem uit die broek. Dus je wil niet weten hoe snel die onder was. Heb ik nog nooit over nagedacht. Dat is een ding. Hey. Hey, maar Ik krijg niet VVV... veel tijd erover gemaakt. Jij zegt dat VVV geen kampioen wordt hè? Heb je gewoon wat gezegd hebt de laatste keer? Ja, die uitzending is toen niet doorgegaan. Maar Nee, daarom. ik heb gezegd, er moet een middenvelder bij komen en een back. Die middenvelder, hij dat luister echt nou gezegd? goed. Ja, dat heeft hij wel gezegd. Ja. Die middenvelder hebben ze nu gehaald. Die heb ik al gezien spelen. En dat is een goeie, hè? Want ik heb hem op Ja. internet een beetje bekeken. Ja. Volgens mij een talent. En ik heb de indruk dat dat wel eens een toptalent kan zijn in de eerste divisie daar. Maar dan vraag ik me één ding af hè. Dan ben je 19 jaar, dus debuteer je met de 16 in het eerste van Arsenal, met de 19 speel je bij VVV. Dan gaat er denk ik iets fout. Toch? Ja, dat denk ik wel. De bedoeling van Arsenal is dat die jongen het voetballen komt. Ze hebben gewoon gekeken waar willen we die neerzetten. Niet op het hoogste niveau. We willen dat een stapje lager laten doen. Nou, dat is ook... En dan willen we dat dat is, doen bij dat- een ploeg die aanvallend ingesteld Dat is. is niet helemaal waar wat je nou zegt, want ik heb de mails ook gezien. Hij is ook aangeboden bij eredivisieclubs. Dus dat klopt niet helemaal, die informatie wat je nu geeft. Zelalem is wel een speler inderdaad, wat je zegt van, die moet aan het voetballen komen, bij een aanvallende ploeg. Ja. Maar ADO Den Haag wilde hem ook hebben. En volgens mij spelen die nog steeds in de eredivisie.
Wilde hem hebben, ja, daar is hij niet, hè? Nee, dat is hij niet. Maar dat heeft te maken met de makelaars die daar... Denk je dat? Nee, dat is zo. Want ik heb zelf de gegevens gezien, dus hoe dat gelopen Ja, maar is. goed, laten we die discussie maar niet voeren. Nee. Dat is een goede voetballer, viel me op. Ja, dat is een goede hij draait passing. mooi- Hij draait mooi iedere keer weg van zijn tegenstander. Dat klopt, ja, dat dat- doet hij iedere keer ja. op dezelfde manier. Dat doet hij heel mooi. En iedere paas komt aan. En hij heeft wel bij Dortmund gezeten ook, dacht ik. Hè? Nee, die wilde hem hebben. Ja, Dortmund wilde weer. Maar en dan komt hij toch naar VVV? Ja. Ja, dan is bij het goed. VVV. Dat is toch niet goed, of niet? Ja, of VV heeft ook goede zaken gedaan. VV heeft Zijn zeker, gesproken Ja. trouwens. VV heeft zeker goede zaken gedaan. Laten we dat voorop Ja, stellen. dat. Hij was vorige week in Venlo met zijn vader. En hij stond daar naar het voetbal te kijken. Heb ik daar Ja, even dat klopt. Bij VV en VV was die, ja. Ja, ja. En Valks Ja, was ja, erbij, ja. en zijn zaakwaarnemer. Ja. Ja. Ja, is Valks een zaakwaarnemer? Nee. Met zijn zaak. ja. Ik denk dat Dat weer is- het voordeel is dat we Valks als Met dat slaapmiddel in die koffie, maar... Ja, dat we Valks, ja, hij weet alleen maar van Wellens Boys. Ja, nee, Ja, maar dat laten was we heel ook eerlijk goed, dat was zijn, ook goed, wat die- hij zegt gisteren over Vito van Krooi zegt, dat hij die bal verkeerd aanneemt. Dan mogen we toch wel blij zijn met zo'n specialist hier in huis. Die, Ja, ik bedoel, ja, Ja, maar jij- en die man die wedstrijd van commentaar ziet, die zegt daar dan niks over. nee, maar die ziet dat waarschijnlijk Nee, niet. die ziet dat niet. nee. Want hij neemt hem echt heel slecht aan. Nou goed, Misschien hè, wel dan echt fantastisch. Hè. Ook die fantastisch eerste goal ja. is ook een Nou, prachtig. wat ik mooi vind is dat hij vorige week gewisseld werd. Die schijnt hij geblesseerd te zijn geweest. Ik weet niet of het klopt, of hij gepasseerd of geblesseerd was. Maar hij komt erin en hij schiet er wel bij 2 in. Ja. En dan ben je mentaal gewoon heel sterk. Want dat heeft hij vaker namelijk, dat hij zich terugknokt. Jij bij VV in de jeugd, heb je nog met hem gespeeld? Of ben je Nee, ik ben van de Lanense lichting. Je bent van de Lanense Ja. richting. Oké, die had gisteren ook een goede redding, zag ik, bij een vrije trap. Ja. Goed, we hebben het over VV gehad en over die aanwinst van Arsenal. Nou hebben ze een back gehaald, Sandrino Michidan, die heeft bij Sparta en bij Lefty Sofia onder andere gespeeld. Die is eigenlijk derde keus geweest. Die Spanjaard, ik ben even zijn naam kwijt, die is de Spaanse back is terug naar Spanje gegaan. En Abel Tamata is, die wilde dat contract niet tekenen wat hij kreeg. Was een beetje beledigd dat de tweede keus was. En nu halen ze een back van de Treffers die 28 jaar is. Luister, ze zullen er naar gekeken hebben. En VVV heeft toch altijd wel een neus voor goede spelers. Ja, dat Ik zeker ken de die allemaal laatste verder jaren. niet, maar ze hebben... Is de links, rechtsback? Het is een linker vleugelverdediger, ja. Een linksback. Kijk, als hij voldoet en ze hebben hem een paar keer bekeken, dan kunnen ze misschien voor weinig geld hebben ze een linksback in huis. Ja, en misschien voor Roel Jansen goed dat er concurrentie is. Maar Ja. goed, in verdedigend opzicht is Roel Jansen natuurlijk een prima speler. Ja. Ook een Venlose Boys jong, hè? Ja, klopt ja. Ook een nieuwe Venlose Boys zitten naar de VV gaan. Ja. Ja, ja goed. Kan iemand VV nog stoppen? Ja, MVV, maar die krijgen ze niet meer. Nee, Volendam. Volendam. Dat is ook de enige ploeg die nog... Maar die staan 8 punten achter op VV. Ja, Wat denk jij, Ik Ruud? denk dat VV kampioen wordt. Ja, die geeft dat echt niet meer weg. Nee, maar die, maar ook wel 2 puntige wedstrijden volgens mij aan, hè? Graafschap klopt. De Graafschap en Jong PSV. en ook PSV. Dat zijn 2 wedstrijden, dat kan over 2 weken zomaar anders zijn. Maar ja, dan moeten die anderen wel moeten wel winnen iedere keer, hè? Volendam moet wel iedere keer winnen. Ja, maar Volendam heeft, heb ik gisteren gekeken, ook de laatste 9 wedstrijden niet meer verloren. 6 Ja. gewonnen en 3 gelijk gespeeld. En VV heeft dan 10 keer gewonnen en Ja. 2 keer gelijk En ze gespeeld. moeten geloof ik voor volgende week tegen Achilles en dus dat moet... Moeten ze ook nog naar Volendam? Ja, 17 februari ja. is Volendam VVV. Oké. Maar ja, goed, als je dan met 8 punten voorsprong daar naartoe gaat, dan ligt de druk gewoon bij Volendam, want die moeten Ja. winnen. Ja. Ja. Ja goed, Ik denk ook dat ze het worden. ik denk het ook. Ja. Jij Ja. denkt van niet, hè? Oh nee, ze moesten een middenvelder en een Nee, back halen en dan, Snel gecorrigeerd. ja. Als een middenvelder erbij komt, heb ik gezegd, dan heeft VVV, dan zie ik daar wel mogelijkheden. En als dit talent, zoals ik hem op YouTube heb kunnen zien, als hij dat brengt, wat hij daar laat zien, dan denk ik dat een aan. En dat is bij VVV net wat ze nodig hebben. Als je kijkt tegen MVV, ik vond MVV over het algemeen genomen de betere ploeg. De eerste helft was, maar ik vond, wat ik mis bij Afgelopen week. afgelopen week, MVV. Ja, nee, VV. ja.
En dan mis je toch wel dan mis je bij VVV iemand die op het middenveld een beetje de lijnen uitzet. Ja, maar wie gaat hij eruit spelen dan? Leemans, Opoku en Post is toch een vrij stevig middenveld? Zeker. Ja. Maar ja, voor Post had je sowieso. Post is natuurlijk, die kun je op een andere positie neerzetten. Waar dan? Meer naar achteren. Ja, maar dat zijn Promes en Reuzeler. Maar hij blijft alleen dit seizoen nog? Of blijft hij Ja, langer? alleen dit seizoen. Oké. Ja, En goed. anders zou ik zeggen, misschien is het al een aanwinst voor het volgend jaar. Maar hoe ze dat gaan, ja. Nee, maar dat- concurrentie daar weet laten jij we misschien wat van. Blijf als we kampioen worden, of we VVV kampioen wordt, blijft Stijn dan? Nou, ik verwacht van niet. Oké. Maar de voetballerij kan het iedere dag anders nee, zijn. Nee, maar Post, hè, die staat wel op scherp. Hè. Iedere gele kaart die Ja, krijgt. dat is een beetje zo'n manco. Natuurlijk fantastische verdedigende middenvelder van VV. Op Jupiler League niveau. Want ik bedoel, in de Eredivisie heeft hij nog nooit gespeeld. Dat moet hij nog laten zien. Ja. Alleen hij pakt veel te veel kaarten, ja. Ja. Beetje de Diego Costa van VVV, die pakt ook te veel kaarten. Neemt een andere positie dan. Ja. Maar goed, we gaan over naar het volgende onderwerp. De KNVB heeft vorige week nieuwe spelvormen geïntroduceerd. Waardoor de jongste jeugd meer aan de bal komt. Bij de onder 6 gaan ze 2 tegen 2 spelen. En zo loopt dat op tot onder 12, waar 8 tegen 8 wordt gespeeld. Ja goed, wat vinden jullie daarvan, Ruud? Ja, ik denk dat het zeker de moeite waard is om het opnieuw te proberen, in ieder geval te kijken of het werkt. Maar ik snap de goede beweegreden eigenlijk daarachter niet, omdat het 2 tegen 2 is vanuit de KNVB. Waarom niet? Ja, wat is het idee erachter? Dat de kinderen vaker aan de bal komen. Ze zijn kleiner, kleinere ruimtes. Joep wordt even gecorrigeerd, zie ik. Ja. Zat je te bidden? Of, Ja. Oké. Sorry. Nee, wat dat betreft is dat misschien wel een goed idee. Alleen ja, het zou uit moeten wijzen of het dat beter is voor de jeugd, voor de opleiding. Dat durf ik echt niet te zeggen. Ja, nu was jij natuurlijk niet zo'n kleintje toen je 5 jaar was of 6 jaar Nee, was. ik hè? stak de kop en schouders bovenuit qua postuur in Ja, ieder geval. en geen keeper natuurlijk. Nee. Die dan bij 2 tegen 2 was, spelen op kleine doeltjes. Ja, dus voor opleiding van keepers is het wat minder natuurlijk. Ben je Want, altijd keeper geweest? ja, ik vanaf de F-jeugd eigenlijk al eerste half jaar gevoetbald, maar dat was geen succes. Nee? Dus nee, dat was... Ja, want ik zie ook wel eens dat je wel eens mee wilt voetballen. Ik bedoel, je bent een hele goede keeper. Maar als je dan af en toe mee gaat voetballen, kan je nog wel eens gekke dingen doen, hè? Ja, heel soms. Er is altijd Soms, wel een beetje Frank de Boer vroeger. Er is altijd 1 foutje in de wedstrijd. ja, hè? dat kan. Ja. Ik heb soms ook mijn mindere wedstrijden, ja. Dan, Nee, maar ik bedoel, dat zit ook een beetje in jouw een stijl. achterlijk momentje bedoel je? Ja, stijl Ja. van wat avontuur Ja, dat misschien. klopt. Ik misschien af en toe wat te ver van mijn doel keeper, waardoor het... Nee, maar goed, we praten over de keeper met de minste tegendoelpunt. Dat heeft natuurlijk ook met de verdediging te maken. Ja, Dat jullie ploeg zijn niet zeker, veel aan de zeker. ballen, zelfs Ja. bij VVV, zeg Ja. maar. Maar even terug naar die spelvormen. Hè. Ja, jullie hebben het gezien. Tenminste, jij hebt je goed ingelezen. Ik weet niet of jij nog je huiswerk gedaan hebt. Nee, Maar ik lees de krant over het algemeen en ik hou dit soort dingen bij. Ja. Ik heb zelf ook bij de KNVB ooit daar vertrouwde ik al op. Dus, beloven. maar wat vinden jullie daarvan? Ik vind het goed. Waarom vind je het goed? Omdat, kijk ook maar naar een schoolklas. Als je 34 leerlingen hebt, dan krijg je minder aandacht als je 24 leerlingen in de klas hebt. Dus hoe minder, hoe beter. Op het moment dat je kleinere groepen hebt, ben je meer aan de bal. Dan leer je meer. Kijk nu maar eens naar een wedstrijd van E-elftallen. Hoeveel jongens dat überhaupt niet aan de bal komen. Dat er bijvoorbeeld eentje bloemetjes zit te plukken. Ja. En En uiteindelijk zijn dat misschien is 50% niet voetballen. En die anderen rennen er een beetje achteraan, die vinden dat wel leuk. Oké. Nu ben je meer met de bal bezig en dat is toch de bedoeling van het spelletje. Volgens mij is daar heel goed over nagedacht. Aan zich is het een perfect iets wat ze willen. Alleen ik denk dat ze vooral in de mentaliteit van de mensen die de jeugdspelertjes begeleiden, daar moeten ze zijn. Ja. Want die willen altijd ten koste van alles winnen. Ja. En dat mis ik dus in het verhaal. Winnen is niet meer belangrijk. Wat mooi is, Wiel Rooks van VCH, wat ik persoonlijk iemand vind die heel goed met jeugd kan werken. Ja. Ook die zaken ziet, zoals Joep net zegt, van bal goed aannemen met de goede kant, juiste moment. Die zei, we hebben te veel Champions League trainers in de jeugd. En daar zegt hij dus mee van, trainers willen winnen. En toen had hij het voornamelijk toen over de jeugdtrainers bij Blerik. En ik zie dat zelf ook, en niet alleen bij Blerik, hoe vaak ze langs de kant staan te schreeuwen. En
Ja, maar goed, dat is ook... om het resultaat gaat. Ja, en vaak, tenminste, dat heb ik zelf in de jeugd ook wel eens meegemaakt, dat de doorstroming, kijk, als jij in de B een speler hebt van 13, die gewoon de capaciteit, of van 14, die de capaciteit heeft om in de A1 te spelen, dan werd hij toch heel vaak geremd om in die B te blijven spelen. Dan was het, ja, hij wil met zijn vriendjes. Ja. Maar het was gewoon het verhaal van die trainer, die wilde die goede speler niet kwijt. Maar ik vind gewoon, als jij 14 bent en je kunt in de A spelen, dan moet je doorschuiven. En meteen onder druk, onder pressie. En het is toch, in heel veel verenigingen is het toch iedereen met zijn eigen elftalletje, zijn eigen BV'tje bezig. En niet bezig om elke speler binnen dat elftal beter te krijgen. Ja. Nou, als je het bijvoorbeeld bij jullie, zie je bijvoorbeeld, dan heb ik het even over de senioren, daar is de trainer van het tweede elftal complementair aan Roel Sloeze, de trainer van het eerste. Als hij spelers moet hebben voor het eerste, dan komen die er ook, hè? Ja, dat is gewoon de afspraak. Dan, als Roel spelers nodig heeft, dan stromen die gewoon door. En, en niet dat die trainer van het tweede per se kampioen wil worden en dat zijn eigen spelers houdt. Maar dat is ook wat jij bedoelt natuurlijk. En dan is het vooral eigenlijk op het seniorengebied gaat dat eigenlijk al wel een stukje beter. Ja, maar ook vaak. Maar ook in de jeugd dan. Want ik merk bij Vallence Boys, in ieder geval toen ik zelf in de jeugd speelde, dat dat ook zo was. Dat betere spelers ook vervroegd doorschoven of in ieder geval regelmatig meetrainen naar de winterstop, voor de winterstop al. En dan ook die stap maken om naar wedstrijden te gaan spelen. Even terug naar die spelvormen dan. Dan heb je 2 tegen 2, 3 tegen 3, 4 tegen 4 tot 8 tegen 8. Dus dat is beter. In de eerste twee verhalen, daar komt het verhaal dus 2 tegen 2 en geloof ik 4 tegen 4 komt het verhaal verdedigen. Tenminste in de punten wat ze aan willen halen, komt het verdedigen niet tot hun recht. Maar ik denk dat het Nederlandse voetbal toch langzaam wel geleerd moet hebben dat aanvallen hebben we niet zo'n problemen mee. Maar verdedigen denken, daar hebben we problemen mee. Ja. Dus je zult dat, denk ik, dan zullen er misschien zeggen, ja jongetjes van 6, die zijn daar te jong voor. Ja, dan denk ik bij mezelf, nee, dan moet je er dan al op een hele speelse manier inbrengen van. Maar degene die moet aanvallen, krijgt altijd iemand tegenover zich staan die verdedigt. Ja, maar hoe ga je verdedigen blijft altijd een onderdeel van het spel. Ik pak het er even bij, daarom ben ik een tikken. Ja. Praat rustig verder. Dus, maar ik denk dat er naar meer zaken gekeken is. Hè? Want op het moment dat je een team hebt van 4 of van 6 of van 8, je zult ook op pad moeten met die mannen. Ja. En het wordt steeds lastiger, ook voor als je met een team van 14 met 2 leiders, 16 man, om ergens naartoe te gaan, heb je 4, 5 auto's nodig. Ja. Ook dat zijn zaken die een rol spelen volgens mij in het besluit om maar dat zijn toch puur technische overwegingen? Dat weet ik niet. Je weet niet de achterliggende gedachten, maar het voetbal heeft het lastig en vooral het jeugdvoetbal. En krijg nog maar eens 11 gastjes bij elkaar. Ik bedoel, er zijn verenigingen op de dorpen waar ze geen A meer, geen B en geen C en geen D meer bij elkaar krijgen, omdat ze gewoon 14 jongens nodig hebben. Dat lukt niet meer. Maar dat lukt met 8, met 6 en met 4 lukt dat. Ja, dat zou dan is die kans veel groter. Dus alle facetten bij elkaar genomen, denk ik dat dat voordelen. Je hebt daar een heel goed punt trouwens. Ja, wat jij ook zegt inderdaad, dat spelplezier hoog, veel kunnen scoren, juichen na een doelpunt, veel dribbles, veel schieten, hoge betrokkenheid. Pas bij de onder 8 komt het verdedigen een beetje aan bod. In principe is dat toch ook niet zo erg, want je moet aan de bal moet je eerst een bepaalde beheersing hebben. Ja. Nee, oké, maar dat zal ongetwijfeld. Maar als je dan gaat opleiden, dan moet je eigenlijk vanaf dag 1, dat hoeft dan niet de hoofdmoot te zijn, maar het moet wel al een beetje in het verhaal meegenomen. Wat ik niet begrijp, is dat hoe heet het, verdedigen komt ook voor. Ik zag even iets, maar het komt ook voor in dat andere, in onder 6 en onder 7, daar komt dat ook voor, want als je de bal kwijt bent, moet je hem veroveren. Ja, oké. Dus dat zetten ze er dan niet bij, maar dat is toch hetzelfde? Ja, dat is dus ook de vraag, hoe ga je zo'n tweetal samenstellen? Pak je 2 aanvallers? Pak je een aanvaller met een verdediger? Ik denk dat je daar nog niet aan moet denken. Ik denk dat je, als je onder 6 of onder 7 bent, dat je dan ook achter moet komen wat voor een type spelertje het is. Maar dat is iets wat door de jaren heen volgens mij moet groeien en dan krijg je daar een beeld bij, een beleving bij.
Als je zegt welke 2 jongens of welke 4 jongens moet je bij elkaar pakken of meisjes, hoe je dat wil bekijken. Dat soort dingen, dat groeit. Volgens mij heeft dat tijd nodig. En ik ben ervan overtuigd dat men daar heel goed over nagedacht heeft. Want het voetbal, zoals dat nu beleefd wordt, zoals het nu gedaan wordt, is denk ik ook niet meer van deze tijd. Nee, maar we hebben daar al eerlijk in de uitzending over gehad. Dat ik denk dat je veel meer plaatsgericht moet opleggen. Ja. En dat is in dit verhaal dus komt dat dus niet. Nee, maar dan moet je, ik vind positiegebonden moet je pas op een iets latere leeftijd doen. Ja. Je moet ook eerst aan de slag met zo'n kind, wat voor vaardigheden die heeft. En dan van daaruit, als je iemand al gelijk op een positie gaat zetten, dan is die gekaderd. Ja. Maar je moet ook eens kijken naar uiteindelijk naar het voetbal, het betaald voetbal bijvoorbeeld. Op het moment dat je met 10 tegen 11 hebt of 9 tegen 11, wat dat voor zo'n elftal doet, die 1 persoon minder heeft, die heel anders gaat voetballen, vaak nog sterker wordt dan die 11 man. En, dus ik denk dat dit soort concepten zoals die hier bedacht worden, dat wel eens heel erg revolutionair kan zijn. En misschien leidt dat wel tot dadelijk dat je misschien wel 10 tegen 10 speelt of 9 tegen 9. Wat gaan ze met de keepers doen op jonge leeftijd dan? Ja, geen idee. Ik durf niet te zeggen wat ze daarmee gaan doen. Ik denk dat het pas echt vanaf 12 jaar gaat spelen dan. Ja, maar als jij met een 9 al wilt keeper dan? Moet je dan op handballen gaan? Of ja, dat wordt een lastig verhaal denk ik. Dan zou je mee moeten gaan voetballen. En ja, ik neem aan dat ze erover nagedacht hebben als KNVB zijnde, maar... Ja. Ja? Vanaf 9 is volgens mij met keeper toch, of niet? Het is altijd met keeper volgens mij hoor. Voetballen. Ja, nee, oké, maar als je 2 tegen 2 speelt. Ja. Nee, ik denk het niet, nee. Sorry, ik begreep je verkeerd. Ik dacht dat jij bedoelt dat het voetballen in zijn algemeenheid altijd pas vanaf de 9 met een keeper was. Nee. Dat is bij de F'je zo. Ja, dus ja. Nou, we zullen het afwachten wat het gaat worden. Vooral voor de ouders. Ja, weet je, dit is zo'n verhaal, je kun je op schieten en je kunt daar negatief over doen. Ja, goed, laat het maar eens gebeuren en dan kun je achteraf toch pas zeggen of het gewerkt heeft, ja of nee. Ja. Maar in ieder geval voor het Nederlandse voetbal is wel één ding heel belangrijk, dat we dus in ieder geval eens wat verdedigend gaan denken. Want daar laten we veel liggen, denk ik. Aanvallend hoeven we ons niet zo'n zorgen over te maken. Als we En inzet. misschien dat het afschaffen van buitenspel wel helpt op een verdediger gaan denken. Marco van Basten, de FIFA, heeft wat nieuwe spelregels geïntroduceerd een dag of 10 geleden. Onder andere het afschaffen van buitenspel, het gedrag richting de scheidsrechter en shoot-outs in plaats van penalties. Wat hersenspinsel. Shoot-outs kan ik me wel aan vinden. Ja. Afschaffen van buitenspel, Ruud. Ja, wat is de beweegreden van het afschaffen van buitenspel? Wat wil je daarmee Dat er meer doelpunten gemaakt worden. Oké. Maar dan wordt het veld groter en dan gaat de spits in de 16 hangen. Ja. En dan denk ik dat het combinatievoetbal er minder door wordt. Doordat er meer met lange bal gewerkt wordt, dat soort zaken. Dus ik denk dat het voetbal dan minder mooier wordt als het zo zou zijn. Ja, ik ben er ook geen voorstander van. Daar ben ik een keer met Ruud eens. Ja, maar het afschaffen van buitenspel zou de intensiteit, plezier verhogen. Ja, maar voetbal is ook een strategisch spelletje. Hè. Dat is ook een beetje. Dat is niet alleen maar die bal rondspelen, maar daar hoort ook strategie bij. En die buitenspel is natuurlijk geweldig. Want dan moet je als tegenstander op. Waar wij wel eens mee trainen, want daar zou ik dan veel meer voor zijn. Want dan krijg je ook een beleving. Dat je pas kunt scoren op het moment dat je hele ploeg aangeschoven, op de keeper aangeschoven is. Over de helft. Ja. Ja, dan krijg je ook ontzettende interactie en gaan. En je moet aansluiten, je moet bij de les zijn. En... Ja. Is dat iets? Ja, durf ik niet te zeggen of dat reëel is voor een wedstrijd gezien om dat erin te krijgen. Maar als trainingsvorm, ja, we doen het ook wel eens af en toe. Dat is het gewoon een ideaal middel. Zeker voor omschakelen en aansluiten. Want er zijn heel veel voetballers die dan inderdaad ook niet bij de les zijn. Maar dat komt vaak in de wedstrijd dan ook voor. Dat ze niet bij de les zijn. Maar voetbal is gewoon het meest bekeken spelletje. Dus als je een auto hebt die super loopt, dan kun je wel als fabrikant denken, zullen we er een wiel aflopen halen? Nee, als die goed loopt, als die de meest verkocht is, dan moet je hem vooral zo laten, zou ik zeggen. Want dan... Ja, dat is ook zo. Ja. Je kunt dat spelletje, je kunt dat nou wel willen gaan veranderen, maar volgens mij is het meest bekeken sport, de meest bekeken sport. Dan moet je dan veranderen. Ja, nee, die shootouts vind ik wel, vind ik wel een punt. Ja. En het gedrag richting de scheidsrechter, zoals in het rugby wil Van Basten het gaan toepassen. Commentaar gelijk move. Perfect.
Ja, ik vind dat ook wel perfect. Jij niet, hè? Nou, ik heb er nog wel een handje van om af en toe wat tegen de Ja, scheidsrechter dat te weet zeggen. ik. Dus Nou, Dat doe je dan niet. voor mij zou nee. Dat doe je dan Voor mij zou het niet goed. Ja, Dat doe je dan niet meer. aan de ene Zou kant misschien goed wel zijn, zijn. maar ja, laat het maar niet doen. Ja, maar kijk, die elleboog, hoe vaak die uitgedeeld wordt, waar niks van gezegd wordt, dat weet ik wel allemaal. Goed, dat wordt getolereerd, want je krijgt maar 1 wedstrijd of 2 wedstrijden. Als je daar 4, 5, 6 wedstrijden voor zou krijgen, dan is dat ook in één keer afgelopen. Ik vind het volgens mij. Want dan doe je verrassend niet dat ze eigenlijk in het verhaal dat Van Basten niet komt met tijdstraffen. Ja, daar heeft hij dus wel mee Is gekomen. hij, ja? dat is er wel mee Dat heb ik dan gekomen. niet meegenomen. Maar dat Ja. vind ik dan een punt, dat zou ik dus goed vinden. Gele kaart, 5 minuten eruit of 10 minuten eruit. Want dan Ik heeft heb er even 3 puntjes uitgehaald, maar die tijdstraf oké. zit daar ook, Ja, ja. zit daar ook in. Moesten Ja. wij hier bij dit praatprogramma ook doen. Gewoon 1 minuut tijdstraf, gewoon 1 minuut niks meer mogen zeggen. zeggen. Ja. Maar ja, dan hebben we, dan zijn we nog met 3 man op praten. Joe. Ja, ik kan wel even mijn mond houden, dan ga jij hier zitten. Hè? Nee. Maar Maar dat zou ik wel een punt vinden, waar, daar zou ik ook voor zijn. Want dan heeft Ja? degene die, een tijdstraf, ja, waarom niet? Ja, want die rode kaart, of die gele kaart, daar heeft degene die Niks die aan. tegenstander niks aan. Ja. Ik kan alleen een ander team helpen in de competitie. En Ja, dan kan je ook nog nadelig zijn. Als Ja. die shirtjes uittrekken, Ja. ook afgelopen. Want als, deed jij nou wel eens vroeger een shirtje uittrekken? Weet je wat die borsten- Nee. Had jij al borst over borsthaar vroeger dan? Nee, ook niet. Nee, nee? Dat is iets pas van de laatste jaren. Oké, of heb je dat erop laten plakken? Nee. Maar je hebt toch heel lang gemengd voetbal gedaan, jij? In mijn natte droge jaren. Mijn god, hé. We gaan een beetje Ja, naar maar V. dat is tijdstraf. Kijk, dat is nou een Hé, minuut hallo, tijdstraf. dat is een voorzet, die kop ik wel in hoor. Had je trouwens gewoon wat Johan Derks zei over dachters? Ja, Die zat tegen het Down-syndroom aan. Doodsyndroom, ja. die doet soms uitspraken. Ja. Ja, ik sprak met Valentijn Driessen, mijn chef bij de Telegraaf, een dag later. Hij zei, Valentijn, hij heeft er gewoon scheid aan. Hij heeft... Ja, ik heb ook af en toe de idee dat hij het daarom doet. Ja, dat doet hij dan maar... gewoon- Dan kan je, ik bedoel... Hoeveel Ja, mensen het zijn dachten er... Nee, dat zijn uitspraken. Ik vind niet dat je mensen moet... dat gaat te ver, Dat ja. is eigenlijk beledigen, ja. Dat gaat te ver, dat is ook gewoon onzin. Dus ik bedoel... Kijk, Dat hij er niks mee heeft, dat is... het zei Die zo. Trump heeft ook gedacht, hè? Ja. Ja goed, daar kun je... Ja, nou, laten we maar naar Velsen Boys Veritas gaan. Dat is de topper van morgen in de tweede Gaat hij klasse door? H. Gaat hij door? Wat? Wat dit weer? Ja, hij gaat zeker door. Ik vermoed dat wij gewoon op het kunstgrasveld spelen bij Venus Boys, dus dat daar Ja. dat gaat worden. Ruud, jij hebt de vorige keer niet meegedaan, zei je? Nee, helaas. Ik was ziek de vorige keer, dus ik heb me zondagmorgen af moeten melden. Dat is ook de enige wedstrijd die ik gemist heb. Je had de griep. Ja, dus heel spijtig. Maar ik kan heel weinig over Veritas zeggen. Ik heb een aantal jaar geleden tegengespeeld, stonden ze ook bij ons in de klasse. Daar zijn nog wat jongens van over. Wat is het toen geworden? Volgens mij hebben we toen volgens mij 2 gewonnen was het nog. En het seizoen hebben we net geen kampioen zijn gewonnen, maar jij de Dries toen, destijds. Oké. En volgens mij thuis 3-0. Volgens mij zijn ze toen Was nog dat de derde gedegradeerd. klasse? Nee, dat was toen tweede klasse. Dat was toen in tweede klasse was dat. Spelen er jongens van Hans in, of niet? Nee, die spelen bij Balen volgens mij. Nee, maar er zijn ook Hansens inderdaad in Rit toch? Oké. Maar Nee, niet meer. volgens mij niet. Ja, Roel Sloes had het over een Koen Stoop. Ja, die ken ik nog van toen hij bij VV zat. In ieder geval is een hele goede spits. Ja, en, echt een afmaker. Die heb jij met VV bijgespeeld. Nee, ja, toen ik wegging, Heb toen je kwam bij die. VV meegespeeld? Toen trainde die mee. Die is een jaar daarna, toen ik weg ben gegaan, is die gekomen. En ik heb er nog wel eens tegen gespeeld, ook toen de jeugd bij VV speelde. Dat was echt een. Ja, die heeft er wel aardig wat ingetikt. Ook bij VV en volgens mij bij Veritas gaat er een stuk door. Ja, nee, heeft Roel pas bekeken tegen Jong VV. Ja. Zijn er nog wat spelers meegegaan toen nog? Nee, voor zover ik weet niet. Volgens mij is Roel alleen gaan kijken. Ik durf niet te zeggen of hij met Frank Hoveling is gaan kijken, maar volgens mij alleen. De assistenttrainer is Ja, dat, hè? ja. De vader van topscorer Bob Hoveling. Ja, klopt, Ja, ja. daar Ja. moet hij morgen wel van hebben, denk ik. Hè? Nee, dat denk ik niet. Nee? Ja, nee, Bob is een van de spelers. Maar wel iemand Belangrijk die heel zijn. makkelijk doelpunten maakt. Ja, zeker. Hij prikt ze dit jaar makkelijk erin. Ja. En in de tweede helft al vorig jaar ook. Dus. Ja, George Boots die zei, we winnen met 3-0. We gaan even naar wat filmpjes kijken. Ter voorbereiding op... ja, we hebben 2 filmpjes. Dus ik zou zeggen, start maar gewoon. George, Kassim. eindelijk. Zondag weer. Eindelijk zondag weer. Ja. Ik heb, Wat is dat? ik heb gehoord dat je niet zonder voetballen kent. Ja, ik ken wel zonder voetballen, maar ik zit er al van het kleinste van in, dus elke zonder voetballen. Wist u de favoriet zondag? Wie? Waarom? Ja, waarom is zo'n eerste? Dus, Je hebt te veel keer verloren, Veritas. ja, de eerste wedstrijd, maar dat was ook niet, ja, gewoon slecht van ons, maar ik denk dat we nog gewoon... Ja? Wat ging er niet goed?
dat ging niet goed. Ik denk, we hadden toen nog bijna geen oefenwedstrijden gehad. Volgens mij stonden Rodi en Pim toen samen voor het eerst samen centraal. En ja, dat ging de eerste goal eigenlijk een beetje eurfout. En Jimmy waren het niet. Misschien ook een beetje de keeper, maar dat kost nooit te veel doen. En daarna lopen we met 1-0 nog 4 minuten, 10 minuten met 1-0 achter. Ja, dus dat was voor ons al wat moeilijker. En ja, wij hebben niet echt samen gespeeld veel, dus ik denk dat het ook veel door nog. Dus, Dit was wel een lastige dan. ja, toen die tegen ons voetbalden, toen waren die niet zo, vond ze niet super goed voetballend. Ja, en daarna bleek dat ze dus elke wedstrijd wonnen, bovenaan stonden. Tot net voor de winststop, dat hebben we eigenlijk overgenomen. Maar ja, ik denk dat als we de lijn doortrekken, dat we dan wel, dat we die wel kunnen hebben. En als je de lijn doortrekt, gans, dan wordt je geschiedenis geschreven. Dat is de bedoeling, ja. Nee, maar dat is de wedstrijd wat ik bedoel, het festival nu in de eerste klasse. Ja, dat weet ik. Dat moet je hopen, hè. Nou, dat weet iedereen wel. Dat is ook bij iedereen zit het in de kop, dus... Ja. Is je nog zenuwachtig voor de wedstrijd? Nee, niet echt eigenlijk. Want... Ja, waarom zou je zenuwachtig zien? Weet je niet? Ja, we voelen allemaal 3-4 jaar in de tweede klasse, dus dat is eigenlijk niet anders dan normaal. Alleen nu, ja, iedereen praat er nog wat meer over, dat we nu eerst stonden al ja, redelijk lang. En vorig jaar dan ook goed hebben gedaan, maar net niet zien gepromoveerd. Maar dat brengt niet echt extra druk mee, met iedereen van onszelf ook al weet van, dat moet ook gewoon. Er is geen excuus om te zeggen dat we leren moeten stonden op een plaats 1. Je weet veel over gepraat, je weet ook veel over het Venlo's elftal gepraat. Die gaat heel veel leuk van zelf gepraat, ja, daar allemaal. Ja, inderdaad. Wat vind je ervan? Ik vind het wel een leuk initiatief, Venlo's elftal. Want ja, het is gewoon, bij prima voetballers in Venlo. En veel zit er ook ergens anders. Niet in Venlo zelf, zeg maar. Maar ja, ik vind het wel een prima initiatief. Dus. Ja, het is de bedoeling dat we eigenlijk een keer tegen VV gaan spelen. Hebben we wel een keer gedaan, 8-0 sorry. Ja, maar het Venlo's elftal is toch net als Venlo's Boys? Of, natuurlijk. Jawel. ja, misschien wel niet, want dit is natuurlijk een ingespeeld elftal. Ingespeeld elftal, ja. Maar ja, ik denk als zich het Venlo's elftal erbij pakt en overal de beste speler op de beste positie neerzet, voor hem, dat ze dan een prima team is. Nou, is dat, dus is net tegen mij gewoon even terug op de top hoor. Dus eerst ik net van, ik ben er niet zenuwachtig voor. Wat is er op de zondagochtend voor zo'n wedstrijd dan? Wat doe je? Ja, ik werk altijd op zondag. Wat is je? Bij Giepmans. Oké. Max werkt er ook. Ja. En, Die kan me ook Max Hendricks. Max Hendricks, ja. En Daantje werkt er, Jimmy de Haag werkt er ook. Ja, en dan we werken meestal tot 4 uur. En s'avonds gewoon met z'n bijeen zitten met een paar jongens. Of ja, misschien soms wat Toris. En dan Rustig aan. Rustig aan, ja, inderdaad. Of van een biertje haalt je ook wel. We hadden ook wel een biertje, ja, maar niet net druk op zondagochtend. Dus dat doen we liever op zondag als we hebben gewonnen of een keer op vrijdag. Voorspelling? Voorspelling voor wat? Voor Venlo's Boys Veritas. Voorspelling. Ik denk dat we hier wel met 3-0. Zo, 3-0, daar komen we Ik denk het wel, ja. Dat was Jos Boots. Dat is de beste voetballer Venlo en omstreken. Eén van de betere, ja. Wie nog meer dan? Ah, goed, ik kan nog wel een aantal goede voetballers opnoemen. Noem maar. Eh, Niet alleen Venlose Boys, hè? nee, zeker niet. Maar ik vind een Willemijnen die nu bij Wethorst zit, vind ik ook een hele goede voetballer. Ja. Ja, er zijn een aantal jongens die zeker beter zijn. Bij Verdedigend. Bij Blerik vind ik ja, Robert Willemsen. Ja. Vind ik denk ik de bepalende man. Daar is nu helaas geblesseerd. Ja, en Lennart Gerders vind ik ook een hele goede middenvelder. Ja, die hebben we eigenlijk helemaal niet opgenomen. En daar was ik pas over na aan denken. Die staat er helemaal niet bij. Dat is wel echt gewoon een van de betere. Ja, die naam heb ik een keer genoemd. Ja, die hebben we een keer in de uitzending, de eerste uitzending, hebben we Lennart gehad, ja. Ja, die moeten we snel bij het Venlo's elftal erbij zetten. Mensen kunnen stemmen via het site van Foodroute. En die link, die kan in beeld komen. Niet in beeld zijn onder het filmpje. Staat onder het filmpje, dus jullie kunnen ook nog een gokje wagen. We gaan weer eventjes naar een filmpje toe van Ol Sloeze, de coach. Sloezer, wat noteer je eigenlijk zoal op zo'n blokje? Ja, nu nog niks zie ik, maar... Ik zet er vooral mijn training op en mijn opstelling. Ja, en je zet dan opstelling op, je zet dan je training op.
Maar Ja. is dat niet te klein voor een training op te zetten? Nee, Nee? een paar steekwoorden, dan weet ik wat ik wil gaan doen. Oké, En, want hoe bereid jij een training voor? ik begin altijd op maandag met nabellen van de tegenstander. Nou, nu na de winterstop heb ik gelukkig zelf Veritas tegen VV zien voetballen, vorige week. Maar normaal bel ik even met een trainer die er net tegen gespeeld heeft. En dan weet ik wat de tegenstander gaat doen. Dan kijk je naar je eigen elftal en dan En- zet je het training op papier. Wat wil je Dat dan is, doen? zet je dan een training op papier. En vanavond is dan een dinsdagtraining. Mhm. Dan trainen jullie nog op donderdag of op vrijdag? Vrijdag. Op Ja. vrijdag. Wat ga je vanavond doen? Vanavond is het conditioneel. Dus we gaan flink in de bak. We hebben een vervelende voorbereiding voor de rug. Achter de rug. Want veel geblesseerden uit de winterstop. Helaas, we hadden gehoopt met een volle groep aan de slag te kunnen. Maar veel geblesseerden, dus we hebben aan moeten passen. We hebben minder kunnen oefenen. Dus we zullen nog even gas moeten geven, zodat we scherp zijn. Wie zit er nog in de lappenmand dan? Daantje van Nienhuis. Gaat volgende week krijgt hij een scan in het ziekenhuis, want ze komen er niet achter wat hij heeft precies. Uitgevallen hier thuis tegen NWC. Rodi en Frans, verdedigers, Rodi van de Heuvel en Frans Nowacki zijn allebei niet fit. Zo. Dus ik hoop dat die vanavond weer, als die allebei op 80% kunnen trainen en vrijdag voluit, dan hopen ze stiekem in te kunnen zetten, zondag. Dat zijn ook twee jongens die nu in het Venlo zelf al staan. Ja. Ja, want Rodi is erin gekomen, Kasper van Meulen die is een backpacker, dus die kunnen we natuurlijk niet gaan, gaan opstellen. En wat vind je van Venlo zelf al, van het initiatief? Leuk. Ik Ja? vind zo'n dingen heel leuk. Ik denk dat dat wel wat leven brengt. Je merkt, veel mensen hebben daar een mening over. Moet ook, hè? Ja, dat moet ook. Voetbal is, iedereen mag zijn eigen Ja. mening hebben en iedereen mag zeggen en vinden wat hij wil. En uiteindelijk moet daar een elftal uitkomen, vind ik, met jongens die fit zijn. Ja. En die daarvoor willen gaan. Ik denk dat je nu al een heel mooi elftal hebt. Ja, we hebben wat jongens van jou erin staan al. Frans Nowacki, Rodi, Charles Boots. Ja. Dan moet ik even kijken, wie nog meer. Ja, er zijn echt wat. Max Henders natuurlijk, die staat er ook in op dit moment, want Robert Willems is geblesseerd. Oké. Dat wil trouwens niet zeggen dat hij dan als Robert Willems terugkomt, dat hij... Dat moeten ze maar bewijzen. Ik wou net zeggen, en dat Dat is moet wel ze maar bewijzen. belangrijk wie de meeste stemmen krijgt daarin. Maar goed, dat is allemaal leuk en aardig. Dat Venlo zelf tot zondag moet je tegen Veritas, daar gaat het echt ergens om. Ja. En dat is de topper en dat is ook de favoriet. Veritas moet die van jullie gewonnen hebben, of zijn jullie de favoriet, moet jullie bovenaan staan? Ja, thuis je kunt het van twee kanten bekijken, maar ik vind dat wij de favoriet zijn. Jullie zijn de favoriet. Wij staan bovenaan. Wij spreken heel duidelijk die ambitie uit om te promoveren en daar moet je er ook niet voor weglopen. Jij kan geschiedenis schrijven zelfs, hè? Wij als team kunnen geschiedenis schrijven, ja, als we kampioen worden. Ja. Dan gaan we afwachten of dat gaat gebeuren. Roel Sloeze, de succescoach van Venlo Boys, zo kun je hem wel noemen, toch? Ja, succescoach, kijk, is net begonnen in ieder geval, eerste elftal wat hij heeft. Dus dat ziet het hartstikke goed mee met dit team, veel eigen jeugd. Wat dat betreft gewoon een goede trainer. Nu zijn er mensen die zeggen, en daar ben ik het niet helemaal mee eens, met dit materiaal wordt iedere trainer kampioen. Daar ben ik het niet mee eens. Er zal Nee. toch een goede trainer boven moeten staan, Ja. die dat een goede banen leiden. Dus, Ja. ik denk dat de kwaliteiten binnen onszelf dan gewoon mooi eraan is, gewoon hoofdzakelijk eigen jeugd is waar hij mee werkt. En dat hij er toch ook wel heel veel werk in steekt. Ja, zeker, uiteraard. Hij bereidt zich goed voor, iedere week bel met trainers, Ja. gaat kijken. Hij is er ook trainer van tweede gewicht. Ja, hij komt eigenlijk van, hij heeft volgens mij is hij begonnen bij destijds Stel volgens mij. Ja. En vanuit daar doorgegaan naar Venlo Boys heeft hij eigenlijk, volgens mij de D1 destijds gehad. Dat zijn jongens als Frans Nowacki, dat soort jongens die daar toen speelden. Dat was een van de betere lichtingen denk ik die Venlo Boys de afgelopen 20 jaar gehad heeft, Ja. van de jeugd. Ik denk dat het een juiste combinatie is, Roel Sloeze, met dit materiaal. Dat denk ik wel, ja. Zeker Ja. dat hij heel goed kan werken met jeugdige jongens. Ja. Ik denk dat daar een ideale trainer voor is. Ja, en daardoor zijn er ook wat spelers in het Venlo's elftal gekomen. Jij nog niet. Nee. Maar goed, je bent wel een van de genomineerden. Ja goed, ik moet eerlijk zeggen, ik heb echt hulp nodig van iedereen. En ik spreek in de ik-vorm. Maar Wie staat nu in de Frank Dekker staat er. Dekker, Frank Dekker. die zoon van de zoon van G. Dekker, ja. Ja. En maar goed, Ruud Stine is gelijkwaardig. Jordi Strump is gelijkwaardig. En Brian Rooks, die speelt VCH natuurlijk
op een lager niveau, maar dat is natuurlijk een keeper die betaald voetbal gezeten heeft. Ja, klopt ja. Ja, dan hebben we achterin, ik ga even de opstelling noemen. Ik neem aan dat we de opstelling in beeld hebben. Dat is Frans Tobakje op rechts, in het centrum inmiddels Rodi van de Heuvel, omdat Casper Vermeulen zit in Thailand. Ja, een speler die in Thailand zit gaat backpacken, die kunnen we natuurlijk niet opstellen. Rodi van de Heuvel wordt bijgestaan door Sander Lenders van Stralen in het centrum. En dan hebben we links Stevie Hattu, die bij JVC 31 speelt. En op het middenveld hebben we nu Max Hendrik staan. Robert Willems is geblesseerd. Max is ook een goede verdedigende middenvelder. Zou je Zeker, controleren, is meer een controlerend type. Ja. Ja, en dan hebben we Sjors Boos en Rick Verbeek. Rick Verbeek is natuurlijk, staat buiten kijf. Ja. En Sjors eigenlijk ook wel. Voorin hebben we Shaquille Simons, Dimitrios Touratsidis van Venray. Ja, die zal een strijd aangaan met Rick Polman. En op links Youssef Bahari van Bleringen. Maar daar wordt ook vaker Timo van Maris genoemd. Maar goed, je hebt nog Lennart Gerdes, je hebt achterin nog Jimmy Telen, Pim Janssens, Remco Gielen van Irene. We hebben wat te doen, jongens. We gaan kijken. Ja. We gaan kijken de komende weken. Jij ook? We moeten ons er toch in verdiepen, Cassie. Maar jullie zijn de specialisten. Ik ben meer van het. Ja, maar jij praat af en toe als een specialist. voetballer Nou, nee, meer het onderbetaald voetbal dan. Nee, maar daar moeten we wel wat gaan doen. Er zijn wel wat inzendingen geweest, gelukkig. Ik hoop dat er veel meer inzendingen komen. Maar Ruud, jij steekt wel Frank Dekker de loef af. Want jij staat goed om te horen. Ja, dus ik bedoel, ik kan wel zeggen dat Frank Dekker erin moet staan. Als er al 6 anderen zijn die zeggen Ruud Stine, dan weet ik niet hoe gekleurd die zijn. Hè? Ik weet niet wie er gestemd heeft. Oranje, ja, ik heb wel een beetje gekeken naar de mensen en er zaten wel wat oranje-zwarte harten bij, maar dat maakt veel niet zo uit. Kijk, het streven moet zijn dat we op het eind van het seizoen met die... ik krijg door dat het Vastelovens orkest eraan komt, dus we moeten af gaan sluiten. We gaan gelijk naar de Toto toe. Ja, dus okay. eventjes. Nee, zeg nog maar even. Nee, maar dat we in ieder geval streven dat we met dat van zelf op het eind van het seizoen een wedstrijdje kunnen ballen. Ja. Ben ik echt benieuwd. Ja. En een feestje, hè? En een feestje. Ja, daar gaan we. We moeten volgens mij naar de Toto. Ja, dat zei ik net, papegaai. Nee, maar je zei het niet hier, hè? Ik denk, nu kan ik het ook zeggen. Jawel, nee, maar ik zei het al, maar je was weer ergens anders natuurlijk. Je hebt toch zo'n haar uit je neus steken. Dus ik deed tegen aan te kijken. Ja. Maar Bayer Leverkusen tegen Borussia Mönchengladbach heeft hij een gelijkspel. Daar heeft Joep een gelijkspel. Ik laat Leverkusen winnen en Ruud laat Leverkusen winnen. Dan Venlose Boys Veritas. Wij laten Venlose Boys allemaal winnen. Zelfs ik laat Venlose Boys winnen. John Duif. Dus TSC Kwiek Venlo is een gelijkspel voor Kwiek. Dat zegt hi. Dan laten Joep en ikzelf laten Kwiek winnen. Goedemorgen. En Ruud trouwens ook. Rood-Wit Irene. Een zege voor Rood-Wit zeggen Hai en Joep. Ruud en ik zeggen dat Irene gaat winnen. Dan Liverpool-Chelsea. Die is pas dinsdag. Hai heeft een gelijkspel. Joep laat Chelsea winnen. Ik zeg ook een gelijkspel. En Ruud zegt dat Chelsea wint. Laat ik dat hopen. Want ik zit er dus dinsdag. Ik ga kijken, ja. dat is leuk. Ja, dus, Amuseer ja, ik heb er heel veel zin in, ja. En even een keertje niet aan het werk. Dus, lekker. Nou goed, ik hoor dat het geschal van de trompetten steeds dichterbij komt. Ja, dus, we gaan ja, ik niet. Wat ga je, even heel snel nog, wat ga je doen dit weekend? Ik ga dadelijk even naar Breil kijken, naar het jeugdtoernooi van waar Mönchengladbach gaat spelen. Ja? Ik ga eens even kijken naar die jongen van Kosten. Oké, naar Kian, ja. Naar Kian. En morgen weet ik nog niet. Oké. Joep? Vanmiddag eventjes nog wat werken, 2 uurtjes en dan ga ik naar de Kultse Kert. Dat is een leuke... Oudjesborrel, Nee, vanaf 4 uur lekker wat borrelen. Borrel voor de oudjes, toch? En dan knallen we denk ik Dat nog is even door. maandagmiddag met biljarten. Oh, oké. En morgen vroeg eventjes werken en dan naar de Ja, en Ruud Stine werken en morgen knallen, hè? Morgen Oké, dan zien we je morgen. Zeker. Goed dat je er was, dankjewel. En bedankt voor het kijken weer. Tot volgende week. He loves you, does he mean it? Does he know what love is? Has he ever seen it? One more time is all we needed. His love is precious, but it's